alles wat je stiert vind ik mooi. Ik keep je eerst en dan denk ik eens, nee, we moeten het staan. De meesten zetten de hakje om bij de Graaf Vuildel, wij als lietse jonkies rond bij ons. En dan stiet er nog wat brommer bij Jaap Slinger voor huis. Ik zei tegen mijn maat, jongen, dat ding is van u, hè, benzine hier. Benzine erin en kring rond, dat rent ik nog. Dan slaat door het blokje eronder bij, want ja, er zijn polities in de warp. En dan kies er op de loper hè, loper. Nou, zij is wat begaan. Dan kreeg je achterhuis, werd bij vroeger wennen, in Huye went de buurt, best genoeg. De oude lui al vrij, nou ja, de oude steken ijzer mochten net boeten de moeren, want dan zei de gemeenschap dat. Maar dus hij was net heel moeilijk. Maar, nou, en dan op Gaia zit die man bij de gemeente en die pakte wel eens een brommerke voort. Dan denk ik, waar ben die brommerkes nou, hè? Maar dat wie ik wraken, maar in mijn eigen weet heel wat. En dan zei ik, wat had die brommers? Ja, dat wist het, hè? Oké. Dus ik zei niks. Dan ga ik wel eens zijn. Ik zei, ik ga dingen wel vertellen. Als ik later gerust ben, dan weet ik niet wat er gebeurt. Maar dan komt het vol, zei ik tegen hem. Dan dorst maar was dan worst, zei hij. Aangehouden ventje. Man is helaas vorig jaar overleden aan corona. Zei zo'n 80 jaar. Helaas. Ja, die kwam hier geregeld even binnen. En dan zei hij, get maar terug, jongen, hè? Ik zei, ja, we stap je net uit. Wat met je meer? Nou, zei hem, ja, hier heb ik mijn opslag wat. Ja, dit is een en al structuur. Ik zei me zo, hè, als je zeg maar, ik met een benzinekraantje ha, dan weet ik wel, hier leest de benzinekraan en daar. Die hoest je hier net meer te zieken. Oh, oké. Want dan was het stapelgek. En hier heb ik dus een rij caboteurs, ik heb hier een bakken vol met Solex-spul. Ik kan het in zulke kratjes doen, maar ik vind dit volle leuker. En als je dan snijdt met mijn waardes even zit op in een stoel en dan sleept een paar uurtjes, nou, dat is dan heerlijk lekker rustig of net. Geen stress, waarop. En ja, mijn huis staat eigenlijk echt vol. Oh. Ja, je mij wel zien. Nou, dit natuurlijk maar even zien, ja. Dus nou ja, dan gaan we daar even heen. Ik ga de door net van de hasses krijgen. Alsjeblieft. Nou, sure. Ik heb hier, hè. Dit is een slipkamer geweest. Daar staan nog twee motors. Hier heb ik nog wat metsels te staan. Ja, maar die denk ik toch weet. Nou, hier staat nog een Harley. Je belt wel eens in aan. Maar ja, ik zei, rennen over de kant maar om, want ik ken je recht niet los. En welkom in het Zandheid erin, zo ik zei ze. We geniet erom, hè? Ja. We geniet erom. Ja. Nou ja, zoals ik zei, hier staat mijn Harley van 42. Het is nu al 1200. Maar die heb ik helemaal restaureerd. En nou ja, motorblokken verruit. Wie heeft bedacht dat er bloemen voor moeten? Ja. Wie had dat vroeger bedacht? Lees me dan dat maar eens uit. Wie had nou vroeger bedacht dat er bloemen van eruit moeten? Ja, dat weet ik net. Nee, nou, ik ook net. Nou ja, zo waan je weer wat. Je weet niet. Nou ja, dat is echt iets dat bloemen, man, dan denk je wat, hè, dat vind je leuk. En, nou ja, het is al hier onklaar. Het stelde ik net maar even voor. Maar als net via de BSA, wat dat betekent, hè? De Birmingham Small Arms. BSA maken vroeger wapens. Lichte wapens, wie een wapenfabriek. Die maken ook fietsen en motors en zo'n soort spel. Nou, dat is juist het wel aan dit, hè. Dit ben ik trein geworden. En dat, nou ja, daar komt het een beetje uit voort. Vroeger was het zelfs als een tijd komen dat, ja, dan mag nog wat om streken. Ja, maar voorlopig nog even net. Nee, voorlopig nog net. Ik heb waarschijnlijk 60 ben, dan begin ik er wat over uit te denken. Maar als ik dat nadenken, denk ik, maar als ik een slaaf in huis zijn, want misschien was het echt zo mooi eerst. Dat word je dan nog net kwijt. Maar dat komt wel een tijd, hè. Die motors die het vroeger reden, die
ben verzamelaars dingen. Nou ben dat de veteraan. Die motors, dat ben de veteraan. En daar komt ik als mijn naam wat bij. Ze hadden vroeger hun best dingen. En nu willen ze vertroetelen. Ik maak ze nog aan even aan het werk, maar deze kringen die staan je de hele dag bij de warmte. Nou, dat is dan mooi. Hij is nou ik mijn motor in bed of hoe vier? Nee jongen, je kunt hem boven krijgen. Maar dan zit je wel vergeten, altijd cool. Als je boven motors krijgt, dan hing daar lang motors boven staan. Ja. Leeuw me maar, dat is Ja, dat. ik geloof Als je. ik ze heel makkelijk boven krijg, dan hiet hij vol staan. Ja? Ja. Ik heb 3 vriendinnen. Oh, Mijn 2 dochters en mijn paken zei er. Dat? ja. Meer heb ik niet nodig. Nee hè? Nee. Ja, geen vrouwen meer in Nee, die hoes niks. Nee, want jongens, luister, je bent altijd met die hobby bezig. In een holle. En daar past dan eigenlijk niks meer tussen. Dan kun je wel zeggen, ja, best een egoïst. Nee, ik denk net dat er wat moet hebben staan. Maar ik ken het gewoon net. Dit is alles. Is er nou die werkelijk van maken? Nee, ik ben 4 dagen in een week autospuiter. Oké. Dat doe ik al meer dan 40 hier. Ik vind mijn werk prachtig mooi. Maar als ik die vrijdag vrij ben, en dan werk ik dus net. Dat vind ik nou mooi. Dat is hier. Ja, dan ben ik hier. En of ik ben om handelvoort, of speelt een keertje, of even mijn oren die ik die passie heb. Maar wat vindt de buurt ervan dan? Ja, dat is de beurt Delmatten. Ik ben je nooit tot de nacht uit ontslaan, ontflexen. Nooit. Maar vreeds en sneus kan je wel eens mal gaan. Auto's aan de gang, zonder uitladen, palangas. Het kan je wel eens mal gaan. Ja, dan zeggen ze even een eentje kniepen maar, want dat ben mijn dagen.